Als je deze poppet wil winnen... Ik weet wat jij doet. Jullie ook. Hoi, wij zijn jullie en Haley. Leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe video. Poppet. Vandaag gaan we iets super leuks doen en dat is Poppet versus Real Food Challenge. Maar voordat we beginnen, geef dan een duimpje omhoog en abonneer even op deze kanaal. Wat is de bedoeling? Als je een poppet hebt, mogen we ons de beurt kiezen. Julia mag als eerste kiezen. Ga je de poppet kiezen? Of ga je de real food kiezen? Wat denk jij dat jij hebt? Ik denk dat ik het Real Food heb. Ga je laten liggen of houden? Ga je houden of ga je ruilen? Ik weet niet. Ga je leggen. 1, Nou. 2, 3. Ik heb de echte! Ja, de poppet! Yay! Ik heb de Wat heb je daar voor poppet? Lekker. blauwe poppet. Dan kan je deze dingetjes in doen. Dan kan je deze dingetjes in doen. Lekker knoepjes. Nou, dan heeft Julia Ik doe alvast een punt. 1 punt. Nu gaan we naar... Ronde 2. Ik doe alvast mijn oren dicht. Oké, Haley. Wacht, mag ik ook mijn oren openen? Jullie ogen dicht, hè? En jullie ook. Oren dicht. Wacht hoor. Haley, jij mag kiezen. Wil jij hem houden of ga je hem ruilen? Houden. Jij gaat houden? Ja. Weet je het zeker? Ja. Oké. 1, 2, 3. Yay, lekker! Lekker! Oh, weer een punt! Wat heb je dan? Ik heb 2 punten. Ja, wat heb je daar, Haley? Echte aardig. Lekker! Punten. Geeft niet. Goed zo, is hij lekker? Ja. Ik heb 2 punten. Laat hij mooi uitbreiden. Zeg jij? Ja, 1. 1 uitbreiden, ja. Ik heb 2 punten. Wat heb je daar voor mooi uitbreiden? En poppets erbij. Ja. Jula, weer een punt. Ja. Jij nog geen 1. Nu, 0 tegen Wat zei 2. Zag je? 0 tegen 2. 0 tegen 2. Ronde 4. 3. 3. Julia mag kiezen. Ga je houden of ga je ruilen? Ik denk het meeste het wel. Ik heb net een hele tijd poppet. Ik weet wat jij doet, hè? Dan heb je heel veel zijn poppet. Ik wil houden. Ja? 1, 2, Ja, dat is 3. het. 1. Yes! Nee, dat betekent dat ik alweer een punt heb. Ja, maar Haley heeft... 3 tegen 0. Wat heb je voor poppets gekregen dan? Een druivenpoppet. Laat eens zien. Leg hem eens neer dan. Dan kun je weten. Dan pak je ook een druif. Laat de poppets zien. Drukken. Zo. Aan de andere kant gaat sneller. Ja, hè? En Haley heeft lekkere Ja, oké. druifjes. Ja. Lekker, lekker, lekker. Oeh, lekker. Ga ik niet aan doen. Maar ik heb al 3 punten. Nu is het 2. Ronde 4. Ronde 4. Haley mag kiezen, neemt Haley. Die of gaat Haley doen? Rijden. Ja? Oké, gaan we ruilen. 1, 2, 3. Haley! Dat weet ik niet. Wat is dat? Ananas! Ja, ananas gaan Ik jullie. wil niet. Nou, Haley heeft die. En dan heeft jullie 1 punt. Ja. Heb jij geluk? Wat? Lekker ananas. Heb je daar? Wat is de ananas in het Engels dan? Oh ja, toch. Goed zo. Haley, heb jij daar dan een mooie pop
ananas. Ik vind het lekker. Ja, allemaal zo. Ga maar erin drukken. Zo lekker hè? Ik vind deze ananas Ja, lekker. ik vind die leuk. Ja, en Julian vindt gewoon ananas eten lekker, hè Julian? Ja. Wil je niet? Nee. Ik vind dit. Julian. Oké, ronde 5. De laatste ronde. Julian, jij mag kiezen. Ga ik wel winnen? Ga jij houden of ruilen? Nee, nee. 1, 2, 3. Ja, lekker! Koken! Ja, hier. Ja. Ah, regenboogijsje. We hebben een regenboogijsje aan het einde. Ja, en een regenboog. Rainbow ijsje. Ja. Nou, dat was de laatste ronde alweer. Ja. We gaan niet weer maar even van... Nee, ik heb gewonnen. Hoeveel heb je dan? Ik heb 3 en jullie 1. Nee. Je hebt 4. Ik heb gewonnen. Ja, je hebt 4 punten en Haley heeft 1 Weet punt. je wat ik voor prijs krijg? Nou, Een ijsje. een ijsje en Haley ook. Ja, want ik heb er maar 1. Dit was de laatste ronde. 3-0 Poppit. Volgende week 3 kinderen blij maken met Poppit. 3 verschillende Ik poppets. weet wat. Misschien kunnen we wel iemand blij maken met een poppet die helemaal geen speelgoed hebben. Ja, dat kan ook. Als je deze poppet wil winnen, of deze, of de groene, ga dan snel abonneren op ons YouTube kanaal. Laat een reactie achter op of YouTube, Instagram of Facebook. Dit is wel En leuk. dan, ja, het is heel leuk. En dan maak jij kans op een van deze leuke poppets. Het kan, En als je niet op geabonneerd bent, ja, dan moet je even abonneren. Het kan zijn dat je niet op YouTube kan reageren, omdat YouTube dat automatisch blokt. Dus dan kun je naar Facebook of naar Instagram. of En dan kun je kans maken op een van onze poppets. Onze links van onze Facebook-account en Instagram-account staan op ons kanaal onder deze video's. In deze video trouwens. nou, vond je deze video leuk? Doe dan duimpjes omhoog, abonneer je hieronder. Doei!